Buitengewoon, we gaan naar buiten. Deze dingen kopen. Ja. En daar doe je die bollen in. Welkom bij een nieuwe Buitengewoon. En deze keer zien we ze vliegen, maar eigenlijk ook niet. We gaan het hebben over een van de 5 uilensoorten die in Zeeland voorkomen. De kerkuil. En daarvoor zijn we niet bij een kerk, maar op een hele mooie camping in Ossenisse. En omdat ik niet zoveel weet over kerkuilen, heb ik daarvoor Hans Molenaar. Welkom. Goedemorgen. Goedemorgen, de kerkuil. En we zitten niet bij een kerk. Nee, daar vinden we ook eigenlijk geen kerkuilen meer. De toegang tot de kerktorens, waar ze er eigenlijk vroeger in verbleven, die zijn eigenlijk allemaal afgeschermd vanwege de vervuiling, vanwege de overlast van de duiven en de kauwen. Dus de kerkbesturen hebben eigenlijk besloten, dat willen we niet meer. Dus de kerkuil is eigenlijk nou een boerenuil geworden. Want ja, voor 90% weten we gewoon, de kerkuil zit eigenlijk gewoon op het boerenerf. Ja. En in de boerenschuur. En je hebt in Zeeland de uilenwerkgroep. Is die ook echt specifiek voor de kerkuil? Wij zijn specifiek voor de kerkuil. Maar daarnaast heb je nog een werkgroep die doet specifiek de steenuil. Dat zijn eigenlijk de 2 werkgroepen die echt actief zijn op het gebied van uilen. Want daarnaast hebben we nog wel een paar soorten, maar dat zijn of wintergasten, dan praten we over de velduil. Of dan heet je ook nog de ransuil, maar dat is een hele moeilijke soort om die te kunnen volgen. En die hebben ook niet, zoals de steenuil en de kerkuil, een nestkast waar ze in broeden. Die pakken nesten die ze zo van de kou of weet ik veel wat, de extra, die pikken ze. Ga maar zoeken. Ja, dus het is veel moeilijker te volgen. Dat is heel moeilijk te volgen. En dat zie je ook. Ik denk ook dat er landelijk ook helemaal geen ransuilenwerkgroep is. Nee. Terwijl er wel een steenuilenwerkgroep landelijk is en een kerkuilenwerkgroep. En dat is dus wel een stuk makkelijker als je naar de nestkast, je weet waar ze zitten. Ja, we gaan straks ook bij de nestkast kijken die hier natuurlijk in de schuur zit. Er staat zelfs een camera bij, zodat je die moeder met jongen... Is het de moeder die broedt of de vader die broedt? Het is moeders die neemt de hele verzorging van het uitbroeden van het ei tot het opgroeien van de jonge kerkuil op zich. Vader kerkuil die zorgt alleen maar 's avonds wordt hij actief. Dan is het alleen maar aanvoer van muizen en weer wegwezen. Dus eigenlijk is onze vaderuil de natuurlijke ongediertebestrijder. Ja, eigenlijk wel, ja. Want die zorgt voor de aanvoer totdat op een gegeven moment die jonge kerkuilen zo groot zijn. En dan praten we al dat ze dus 8, 9 weken oud zijn. Ja, dan springt de moeders bij om te helpen. Maar dan zie je ook op een gegeven moment dat de jonge kerkuilen dus ook uit de kast gaan. Dus dan is er ook geen noodzaak meer om in de kast te blijven. Dus die gaan dan ook leren vliegen? Ja, die moeten nou echt, ze kunnen fladderen zodra ze uit de kast komen. Dan praat je... Over hoeveel dagen? Want ik heb hier een afbeelding met hoeveel dagen kunnen ze beginnen? Ja, een week of 8. Dan gaan ze dus een beetje uit de kast komen en dan gaan ze dus 2 weken, in dit geval op dit adres, in de schuur gaan ze leren vliegen. Lekker droog, geen regen, geen wind, ideaal. En dat duurt ongeveer 2 weken. En dan weet je nog een periode 2 weken dat ze dus meegaan met pa en ma naar het terrein waar het voedsel gehaald wordt. En dan leren ze dus jagen. En dan bij een week of 12, dan is het van kinderen, wij hebben ons best gedaan. Nu mag je op jezelf gaan wonen en zoek maar een woning. Ja, nu is het voor de jongelui in Zeeuws-Vlaanderen heel moeilijk soms om aan een woning te komen. Hoe zit dat met die kerkuilen? Nou, daar zijn er genoeg plekken voor. Want we hebben dan in Zeeuws-Vlaanderen hebben we ongeveer 230 nestkasten hangen. Oh, ik denk dat heel veel mensen niet beseffen dat er zoveel nestkasten zijn. Nou ja, maar je moet heel veel overschot aan kasten hebben die eigenlijk niet bezet zijn, die eventueel waar ze naartoe kunnen. Want een territorium of een nestkast, zoals wij dat dan noemen, die bezet is, ja, dan kunnen die jongen ze niet blijven ook, zo'n honkvast. Ja. Ze gaan niet verhuizen, dus volgend jaar is, ik wil een nieuw huis. Nee. Als ze er eenmaal zitten? Als ze er eenmaal zitten, dan blijven ze daar over het algemeen gewoon zitten. Ze zijn ook partnertrouw, dus daar gebeurt ook niks mee.
Dus ja, als je mazzel hebt, dan heb je een koppel wat hier gewoon, ja, gemiddelde leeftijd kerkuil 6 jaar. Dus dan weet je dat je ongeveer 6 jaar van zo'n koppel kan genieten. En als zo'n koppel overlijdt, heb je dan de kans dat er weer een nieuw koppel in komt? Ja. Of is zo van dit huis is bewoond geweest, daar ga ik niet in? Nee, degene die achterblijft, als het mannetje is, probeert hij weer een nieuw vrouwtje erin te lokken. Dat is zo. Als het een vrouwtje is, heb je kans dat ze dus ook wel daar blijft en probeert een mannetje erin te lokken. Of ze gaat zelf weer zwerven om op zoek te gaan naar weer een mannetje wat alleen zit. Ja. En zo krijg je dus constant wisselingen daartussen. Super leuk. Hebben ze dan 1 keer een nest per jaar? Hoe vaak hebben of vaker toch? Nou, over het algemeen zien we dat ze 2 keer kunnen broeden. Het is niet zo. Het eerste broedsel is eigenlijk de hoofdmoot. Dat is eigenlijk, en dan praten we in Zeeland ongeveer zo'n 70 broedparen. Van die 70, daar zullen er misschien een stuk of 10 een tweede legsel gaan doen. Dus dat kan. En we weten gewoon in Groningen en Friesland, daar gebeurt het zelfs dat ze 3 keer per jaar... Is daar zoveel voedsel te vinden? Daar zitten veel meer muizen. Daar zitten nog veel meer muizen dan dat er hier zitten. Dus als er veel voedsel is, is er meer kans dat ze meer jongen of meer het is zelfs zo, en dat hebben we vorig jaar gezien, toen in de periode dat ze eigenlijk moesten gaan beginnen met broeden, was er geen voedselaanbod. En dan zegt de kerkuil van, sorry, ik doe even niks. Ik ga als niks er geen doen. eten is, dan weet ik dat ik mijn kinderen niet kan voeden. Ja, dat weet hij en daar reageert hij op. En dat hebben we vorig jaar dus helemaal duidelijk gezien. Dat eigenlijk de hele broedperiode die we eigenlijk nu deze tijd verwachten, is gewoon 2 maanden opgeschoven. Ja, dus eigenlijk dat ecologisch evenwicht tussen de muizen en... Het zijn natuurlijk niet alleen uilen die muizen eten. Nee. Dat is heel belangrijk. Ja, maar het is wel zo dat de kerkuil een van de weinige soorten is die anticipeert op het voedselaanbod. Een torenvalk, een steenuil, die zegt gewoon, in mij leggen alle vogeltjes een ei en ik doe dat en ik zie wel wat er gebeurt. En als ze dood gaan, is er geen eten? Ze denken er niet over na misschien. Nee, is er geen eten, ja, dan hebben we gewoon pech. Maar een kerkuil die anticipeert en die zegt gewoon, nou, er is niet genoeg voedsel, ik ga er geen energie in steken. Ik wacht net zo lang tot de omstandigheden voor mij goed zijn om te gaan beginnen. En we hebben dat al meerdere jaren gezien, dat de boel gewoon aan het schuiven is. En hoe ver vliegt zo'n kerkuil om eten te zoeken? Wij rekenen ongeveer een territorium, 1 kilometer rondom de nestplaats. Dat is het gebied van de kerkuil, het territorium. Daar komt ook voor de rest geen ander koppel in. Die wordt er alleen maar uitgejaagd, mochten ze zich daar eentje in het territorium begeven. Dus die jongen van die kerkuil moeten dus ook buiten die cirkel weer een plekje gaan zoeken. Die moeten daar. En daarom is het ook van dat als wij dus aanvragen krijgen voor een nestkast van mensen, dat wij altijd kijken van, is dat een geschikte locatie? Nou, zit hij te dichtbij? Zit hij te dichtbij bij een andere kast? Of is het, hij zit wel dichtbij een andere kast, maar die kast die is nooit bezet. Dus dan kunnen we daar weer rekening mee houden. Dat zijn allemaal omstandigheden waar wij rekening mee houden. Om te zeggen van, wij plaatsen daar een kast of wij plaatsen daar geen kast. Want we kunnen wel overal kasten neerhangen. Maar die kasten moeten wel elk jaar gecontroleerd worden. Ja. En op een gegeven moment, ja, als dat geen zin hebt, dan moet je daar ook... Je zit ook niet op werk te wachten. Nou, nee, eigenlijk niet. Want we hebben dan ongeveer 240 kasten. En we hebben dan ongeveer een 30 mensen die daar actief mee bezig zijn. Maar het blijft elk jaar toch wel weer goed aanpoten om dat allemaal geregeld te krijgen. Hè? Want het is niet alleen de controle van de kast, maar daarna moeten we nog een keer, als er jongen zijn, moeten we terugkomen en dan gaan we ze ringen. Ja, is dat hetzelfde als bij duiven? Die worden bijvoorbeeld ook geringd, dat die een uniek nummer te hebben? Van Ja. Dat is die duif? Dat is, ja, die krijgen een uniek nummer. Dat wordt uitgegeven door het vogeltrekstation, waar we die ringen als ringer kunnen bestellen. En die brengen we dan aan en die komen dus in de landelijke database. Dus als iemand die kerkuil vindt en die ziet dat hij geringd is, dan hopen we dat hij dus dat meldt. En dan krijgen wij weer de reportage terug van, oh, die is doodgevonden, daar en die is daar en daar. Zijn ze dan ook nog gechipt? Nee. Er zit ook in die ring geen chip, het is echt het nummer? Het is gewoon een aluminium ringetje
Wat dus voorzien is van een uniek nummer voor dit specifiek, de kerkuil. Nou, jullie hebben een heel mooi boekje heb je mee over kerkuilen. En dus ik keek ook naar de vleugels. En aan de vleugel, of aan de veren, kan je dus zien of het een mannetje of een vrouwtje is. Ja, dat klopt. Als je dus op een gegeven moment aan het ringen bent, en dat doen we dan eigenlijk, proberen we dan altijd tussen week 6 en week 7 proberen we te ringen. Dan is het verenpakket is bijna helemaal uitgegroeid. En B, ze zitten dan nog in de kast. Want als ze eenmaal uit de kast gevlogen zijn, dan kunnen we ze niet meer vangen om te ringen. Dus dat is de periode dat we dat doen. En dan aan de hand van bepaalde kenmerken op de veer kunnen wij dus bepalen of het dus een mannetje of een vrouwtje kerkuil is. Ja, interessant. Maar je moet ook wel geen last van hoogtevrees hebben, want die kast hangen wel hoog. In Zeeuws-Vlaanderen valt het nog wel mee. Nou ja, dan praten we altijd nog over 4, 5 meter. In het verleden werden ze dus echt, en dat was hier precies hetzelfde, helemaal boven in de schuur gehangen. Dan mocht je dan naar 8, 9 meter klimmen. Ja, nee, en als je dan een beetje een ongelukkige kast had, en dat was hier in het begin, dan heb ik een kort armpje en dan moest ik vanaf de zijkant een kast van 80, dan moest ik met mijn arm en dan moest ik die jongen gaan pakken. Ja, die kropen allemaal naar die kant en die kreeg ze dus ook niet te pakken. Ook. Hoe groot is zo'n kast? We gaan er straks even kijken. Reken maar ongeveer 80 bij 45 bij 45. We gaan eens even kijken bij die nestkast. Nestkast. Ja, nee, dat is prima. Ja hoor. Kijk, daar gaan we. Nou, ik zie een moederkerkuil die heel waakzaam mee aan zit te kijken. En ik tel 1, 2, 3, 4, nee, toch 5 jongen. En ik zie 1 ei wat nog niet uitgekomen is. Dus dat zou nog kunnen dat daar ook nog iets mee gebeurt. Maar in ieder geval tel ik 5 jongen. En zo zie je op recreatieboerderij de zeemeeuw en Ossenisse hebben ook de kerkuilen het reuze naar hun zin. Graag tot de volgende Buitengewoon.